Nou ja, dit is dus de skeer die wij aan de baan hebben. Dit lijkt het net zo best. Nee, dit is de skeer van die dassen oorbrengen op zoek naar hun lekker eten. En dat binnen deze engelingen en dat binnen eigenlijk de larven van rozenkever en van de meikever. Dit is net van een golfer die het nog leren mag. Nee. Als die erbij binnen dan, nou ja, jongen, je kan het zo, je kan de hele serre, die kun je zo oprollen. En die larven die hebben dus de wortels van het gas hebben ze voorteten. En die larven en die engelingen, ja, dat zijn de lekkernijen voor de dos. Dus die zijn op zoek naar deze beestjes. En daarom hellen ze dus op die plakken waar die jongens zitten. Hellen ze dit gas omheen. Goh, wat ze nou in de nacht over de kop zetten kunnen. Nou doe jou je best om die golfbaan mooi te onderhouden. Nou, dit is flink balen, denk ik. Ja, dit is enorm balen. Dit is waardeloos wat dat betreft. Maar ja, het is een natuurgolfbaan. Dus ja. En het is gelukkig nog net op een fairway en op een greens. Dus ja, zolang het hier bloeien, dan heb ik een ambitie vrede mee. Ja, nou door die beesten die door dit s'nachts. Ja? Kun je s'nachts nog wel een beetje goed sliepen? Nou, het wordt wel maar de dag minder. Maar als ik het goed begreep, ze sliepen hier en ze eten bij hem op de baan. Ja, nou dichterbij kun je het net vader krijgen. Ja, ze weet wel hoe ze het aan hadden. Ja, mooi erbij. Heerlijk. Hey, al je hebt hoe de probleem meer op een golfbaan? Maar die dassen, jawel. Ze moet eigenlijk van ons green zou blijven, hoor. Maar ja, je kan hem een bordje zetten van boven toegang voor de dassen, maar dat helpt ik niks. Nee, het is jammer, maar je doet er niks om. De das, dat zul jouw favoriete beest net meer wezen. Het is wel een mooi beest om te zien. Ja, ik kan wel zeggen, maar eigenlijk is de das net niet het probleem maken. Het is de larven van de rozenkever die u het probleem houdt. En daar willen we eigenlijk wel van nou. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. En dat doen we net met chemisch spul, want het is een natuurgolfbaan. Maar dat doen we met nematoden en dat zijn aaltjes. Het zijn hele minuscule aaltjes, miljoenen. En die worden er doorheen gespuiten met water. En die worden daarna ingeruimd. En die eten die beestjes weer op. En dan hopen we dat die beestjes er hebben binnen, die larven er hebben binnen, die engelingen er hebben binnen, dat we de dassen niet kwijtraken. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan, man? Wat ik aan het doen ben? Dit denkt er ook een beetje. Wie die weet? Ja, het weer, hè? Het regent, hè? Kan ik daar naartoe? Nee, dat kan er niet door. Elke dag met me helpen erop. Je moet elke dag die camper erop? Ja. Waarom? Waarom? Ja. Maar zeg, vogelstront erop. Het rent al je, wat erop rent, het rent al je naar beneden. Dus ik maak je elke dag die camper erop. Elke morgen, zo'n 8. Maar dat maakt het verschil van het waar. Nu, ik had de hele sheet kon. Ik ben er al helemaal mee. Nu doe ik het dak nog even. Ik dacht dat het al begint te regenen. Nu doe ik het dak nog even. Nu maak ik het dak nemen droeg. En dan haak ik mijn moesje. Nou, op een gegeven moment dan heb je het al je nog en dan nam je in een stallingdeel of iets. Nee, hij had geen stalling. Deze camper is nog hier al direct. Het oor hier. Maar als je het netjes houden, ga je er geen werk van. Jawel, elke morgen te poetsen. En te doen wat. Maar nu ben je lekker boeten. Nu kom je hier. Het is je te heel. Dit is monnikenwerk. Nee, want dit is domwerk. Zo, een stukje wat, dat moet er even bij. Amerke bij me.
En dit is een speciaal spoensje, dit neemt al je water op. Maar op dak, dat zit ook niet in. Nee, dat is net zo. Wat vind je er nog van dat die man altijd met die camper bezig is? Nou, dat is beter aan het mij voor de voeten rent natuurlijk in huis. En het is net een huiselijk type, dus wat dat betreft, dus hij moet boeten wijzen gewoon. Hij moet gewoon boeten. Ja, maar dan ga je een leuk weer van, maar je net in huis. Daar reageer ik net op.